In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van Jezus Christus onze Heer. Van harte welkom u hier in de kerk en van harte welkom aan u die met ons meeviert. U doet dat wellicht vanuit uw huiskamer, vanuit een verpleeghuis of een verzorgingshuis. Weet u welkom in deze kerk. Vandaag vieren we als besluit van de kersttijd de doop van Christus. In de evangelielezing wordt verhaald hoe de hemel opengaat en de geest over Jezus komt. En er klinkt een stem die Jezus toespreekt. Gij zijt mijn zoon, de welbeminde. Dat klinkt als een scène uit een film. Toch raakt die doop van Jezus ons hier samen. Het water is ook over ons hoofd gevloeid. Wij werden gezalfd met chrisma. We kregen het licht aangereikt. En ook wij mogen weten dat wij mensen van Gods welbehagen zijn. Als herinnering aan onze doop worden we vandaag besprenkeld met water. Mogen dit een aansporing zijn om te leven uit het geloof van ons doopsel. Almachtige eeuwige God, het is uw wil dat het water, bron van leven en middel tot reiniging, ook de ziel van de mens zuivert en hem het eeuwig leven schenkt. Wij bidden u, Heer, zegen dit water, waardoor wij gesterkt willen worden op deze dag die gij gemaakt hebt. Laat door dit water opnieuw in ons de bron opwellen van uw genade en laat ons gevrijwaard blijven van alle kwaad, naar lichaam en geest, zodat wij zuiver van hart tot u kunnen naderen en waardig zijn uw heilsgaven te ontvangen door Christus onze Heer. Mogen de Almachtige God ons bevrijden van zonde en ons waardig maken eens aan te zitten aan zijn tafel in het Koninkrijk. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Laten wij bidden. Almachtige eeuwige God, toen Christus in de Jordaan gedoopt was en de Heilige Geest op hem neerdaalde, hebt gij hem geopenbaard als uw welbeminde Zoon. Wij bidden u, laat ook op ons, uw aangenomen kinderen, die herboren zijn uit water en Heilige Geest, altijd uw welbehagen rusten. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. De eerste lezing is uit Jesaja. Troost, troost toch mijn volk, zegt uw God, en spreek Jeruzalem moed in. Roep haar toe dat haar straftijd voorbij is, dat haar ongerechtigheid vergeven is, dat zij van Gods hand haar zonde dubbel betaald heeft gekregen. Een stem roept, baan de Heer een weg in de steppe. Effen voor onze God een heerbaan in de woestijn. Elk dal moet gevuld, elke berg en heuvel geslecht worden, alle onevenheden moeten vlak, de rotsmassa's een vallei worden. Er verschijnen zal de glorie des Heren en alle vlees zal daarvan getuige zijn. De mond des Heren heeft het gezegd. Beklim de hoogste berg, gij Sion, vreugdebode, verhef krachtig uw stem, Jeruzalem. Vreugdegezant, verkondig het luide, ken geen vrees, roep tot de steden van Juda, uw God is op komst. Zie, God de Heer komt met kracht, zijn arm voert de heerschappij, zijn loon komt met hem mee, zijn beloning gaat voor hem uit. Als een herder zal hij zijn schapen weiden, in zijn armen samenbrengen, de lammeren dragen tegen zijn boezem, de schapen met zachte hand geleiden. Zo spreekt de Heer. De tweede lezing is uit de brief aan Titus. Dierbare, de genade van God, bron van heil voor alle mensen, is op aarde verschenen.
Zij leert ons goddeloosheid en wereldse begeerte te verzaken, bezonnen, rechtvaardig en vroom te leven in deze tijd, terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van onze hoop, de openbaring van de heerlijkheid van onze grote God en Heiland, Jezus Christus. Hij heeft zich voor ons gegeven om ons van alle ongerechtigheid te verlossen en ons te maken tot zijn eigen volk, gereinigd van zonde, vol ijver voor alle goeds. De goedheid en menslievendheid van God, onze Heiland, is op aarde verschenen. Hij heeft ons gered, niet omdat we iets goeds gedaan zouden hebben, maar alleen omdat Hij barmhartig is. Hij heeft ons gered door het bad van wedergeboorte en vernieuwing door de Heilige Geest. Want Hij heeft de Geest overvloedig over ons uitgestort door Christus, onze Heiland. Zo zijn wij door Zijn genade gerechtvaardigd en erfgenamen geworden van het eeuwig leven waar onze hoop op gericht is. Zo spreekt de Heer. Alleluia, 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 alleluia. Johannes zei, er komt iemand die sterker is dan ik. Hij zal dopen met heilige geest en vuur. Alleluia. De Heer zij met u. Uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die tijd, toen het volk vol verwachting was en iedereen zich aangaande Johannes de vraag stelde of hij niet de Messias zou zijn, gaf Johannes aan allen het antwoord: ik doop u met water, maar er komt iemand die sterker is dan ik. Ik ben niet waardig de riem van zijn sandalen los te maken. Hij zal u dopen met de Heilige Geest en met vuur. Terwijl al het volk zich liet dopen en Jezus na zijn doop in gebed was, geschiedde het dat de hemel openging en dat de Heilige Geest in lichamelijke gedaante als een duif over hem neerdaalde. En dat een stem uit de hemel sprak: gij zijt mijn Zoon, de welbeminde, in u heb ik mijn behagen gesteld. Woord van de Heer. Broeders en zusters, de doop is eigenlijk een onderdompeling.
Wij bedienen de doop heden ten dagen een beetje zuinig. We gieten een beetje water uit over het hoofd van de dopeling. We noemen de namen van de dopeling en die verbinden we met de naam van God, Vader, Zoon en Heilige Geest. In de eerste eeuwen van het christendom was de doop ongetwijfeld een volledige onderdompeling, een echte tewaterlating. De doopkapellen die we uit die tijd kennen, hebben een bassin waarin men van de ene kant met trapjes afdaalde in het water en van de andere kant weer opsteeg om gezalfd te worden, het doopkleed te ontvangen en het licht. Soms werden en worden er nog rituelen aan toegevoegd. Hier en daar krijgt de dopeling een beetje zout toegediend om niet te verflauwen in het geloof. Of de dopeling krijgt juist een beetje honing en melk als voorsmaak van het leven met Christus. Met die tekenen wordt aangeduid wat het leven voor de dopeling in petto heeft. Wat de innerlijke kracht is waarmee ze worden toegerust en waar ze naar mogen uitzien in geloof. Doop is onderdompeling in water. Vreemd eigenlijk, want een kind heeft in de maanden voor zijn geboorte min of meer gezwommen in het water. Pas bij de geboorte krijgt een baby grond onder de voeten en lucht in de neus. En die grond en die lucht zijn de elementen waarin een mens kan gedijen. De ruimte die we nodig hebben om mens te worden, om te kunnen horen en zien, om te kunnen spreken, te ruiken en te proeven. Kortom, om ons te ontplooien. Waarom dan weer terug in het water? We zijn toch geen vissen, we zijn zelfs geen amfibieën. Nu is het volgens de wetenschap wel zo dat we ooit in de loop van onze eeuwenlange ontwikkeling uit het water zijn voortgekomen. Maar de christelijke doop is niet bedoeld als een soort aangename verfrissing. De doop is bedoeld als de start van een levensweg. De levensweg in het spoor van Jezus, in goede en in kwade dagen. En de doop markeert daarvan de aftrap, het begin, de tewaterlating. De echte consequenties van onze doop komen meestal veel later in het leven aan de orde. Op de momenten dat je de diepte van het leven ondergaat, als je wel eens kopje ondergaat en weer moet worstelen om naar boven te komen. Wanneer het lijkt alsof je geen houvast hebt, geen grond onder de voeten, geen ruimte om te ademen. De doop wil ons voorbereiden om ook dan verder te gaan. In geloof, met hoop, in liefde. Omdat onze naam sinds de doop onlosmakelijk verbonden is met Gods eigen naam. Niet voor niets wordt Jezus zelf na zijn doop door de Geest naar de woestijn gevoerd. En daar wachten hem allerlei beproevingen. Om die te doorstaan, om zijn oriëntatie op God en zijn rijk te blijven volgen, is Jezus toegerust met de kracht van de Geest. Ook het Joodse volk kwam na de doortocht door de Rode Zee eerst in de woestijn terecht, waar hun gezindheid op de proef werd gesteld. Het werd een lange tocht van 40 jaar. Een weg van geloof en van ongeloof, van Gods nabijheid en zorg en van hun eigen dwaalwegen, voordat ze tenslotte het land van belofte binnengingen. De doop is altijd een feestelijk gebeuren. De dankbaarheid om het nieuwe leven wordt gevierd en terecht. De ouders, Peter en Meter, grootouders, broertjes en zusjes zijn blij en trots.
Maar als we dieper durven kijken, dan wil de doop ook een voorbereiding zijn op de harde kanten van het leven, wanneer er moeilijke keuzes moeten worden gemaakt. Wanneer tegen de stroom in je kracht, je karakter wordt beproefd. Wanneer het leven vreemd en onvoorspelbaar is. Op een gegeven moment legt Jezus zijn leerlingen de vraag voor: kunnen jullie de doop ondergaan waarmee ik gedoopt ga worden? Dat vraagt hij hun voordat hij zijn leven gaat geven. Zijn jullie daartoe bereid? In de doop wordt onze eigen naam verbonden met Gods naam. En de vraag en de uitdaging is of onze naam in de praktijk van alle dag verbonden blijft met de naam van God en met alles waar die naam voor staat. Mededogen, liefde, vergeving, trouw. Heel het levensprogramma dat Jezus ons heeft voorgeleefd. Want wij heiligen en bevestigen de naam van God met onze eigen woorden en werken. Met wat we van ons leven maken. Iedere dag weer. Zo is onze doop niet iets van lang geleden, buiten ons om. Het is de weg waarop we zijn gezet. De weg waarop we met Gods hulp mogen gaan staan, mogen gaan en staan. Rechtop, met open handen, open ogen en open oren. Met een ontvankelijk hart. Amen. Laten we dan het geloof van ons doopsel bevestigen met onze geloofsbelijdenis. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die gelegen heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal ik komen oordelen, de levende en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de vrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Bidden wij nu in Jezus' naam, dat Gods Geest ons behoedt en ons bezielt. Voor de kerk van Jezus Christus, dat zij getuigt van de geest van haar Heer in woord en werk, met overtuiging en zachtmoedigheid. Laten we bidden en zingen. Voor mensen die hun houvast kwijt zijn, die niet meer kunnen uitzien naar een goede toekomst. Voor hen die in zichzelf zijn opgesloten. Laten we bidden en zingen. Voor mensen die zoeken naar recht en vrede, dat ze weerstand bieden aan de zuigkracht van het geweld en kracht en geduld vinden in hun innerlijk. Laten we bidden en zingen. Voor wie zich voorbereiden op de doop, dat zij Jezus Christus leren kennen als leidsman ten leven. Laten we bidden en zingen. O Heer,
We bidden voor de gebedsintenties uit het land. Uit dankbaarheid bij een 66ste verjaardag, bij een 90ste verjaardag en om vele jaren in goede gezondheid. En voor een studiereis van een kleindochter. We bidden voor ons hier samen als leerlingen van Jezus Christus, voor wat ieder van ons bezighoudt. En voor de intenties uit onze parochie. Wij bidden voor onze overledenen. Elisabeth van Alphen wegens jaargetijden. Petronella Maria Baaiens. Familie van de Velde van Frankfurt. Annemarie Wels Spelter. Wil Stuart Maarsen. George Jonan en Admond Polis. En wij gedenken de overledenen van wie de namen ons via het KRO-pastoraat zijn aangereikt. Om licht en vrede bij God, laten we bidden en zingen. God, wees ons nabij. Laat ons leven in uw licht, nu reeds en eens voorgoed in eeuwigheid. Amen. Het altaar wordt gereed gemaakt voor de viering van de Eucharistie. Brood en wijn worden op het altaar geplaatst en uw gaven worden verzameld in de collecte. Die is vandaag bestemd voor het pastoraat in onze parochie. U, die thuis met ons meeviert, kunt zich bij de offeranden aansluiten door een gift over te maken aan het KRO-pastoraat. Alle informatie hierover vindt u op teletekst pagina 325. Dank voor uw gave.
Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Heer, met vreugde hebben wij deze tafel toebereid. Kom hier aanwezig en voltooi deze maaltijd tot het gastmaal van uw nieuw verbond door Jezus Christus, onze Heer. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Gij hebt in het water van de Jordaan het nieuwe doopsel geopenbaard door wonderlijke tekenen. Een stem klonk uit de hemel om te getuigen dat uw woord onder de mensen woonde. De geest daalde neer in de gedaante van een duif en zalfde uw dienaar Christus om aan armen de blijde boodschap te brengen. Daarom met de engelen in de hemel verheerlijken wij u op aarde zolang er woorden zijn en zingen u toe vol vreugde. Heer onze God, Gij zijt heilig en goed en zo bekend met ons dat onze namen staan geschreven in uw hand. Geen mens zult Gij vergeten, dankzij Jezus Christus, uw Zoon, die Gij hebt voortgebracht en uitgezonden hebt om tranen te drogen van mensen die geslagen zijn, om het hart te helen van mensen die gebroken zijn, om brood te worden voor vandaag en de vrede zelf te zijn. Wij danken u dat Hij ons ruimte geeft en vrijheid schept. Wij danken u dat Hij de naam geworden is voor heel ons leven ten einde toe. Heilig deze gaven met de dauw van uw Heilige Geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Want in de nacht dat Hij zijn leven gaf, nam Hij brood in zijn handen. Hij zegende u. Hij brak het en gaf het aan zijn leerlingen met de woorden: neemt en eet hiervan, gij allen. Want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Ook nam hij de beker, zegende u weer en gaf hem aan zijn leerlingen met de woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer onze God, zo gedenken wij hem die weet wat lijden is en die de dood heeft gezien, die gij hebt opgewekt en naam gegeven hebt, hoog boven alle namen. Jezus de Heer is hij, die is en blijven zal, uw rechterhand,
En tot hij komt, verkondigen we hem door deze levensbeker en door dit brood dat wordt gedeeld. Wij bidden u, zend dan uw geest in ons die over deze aarde gaat. En maak ons tot een volk dat recht doet om gerechtigheid. Maak leven en welzijn toch groter en sterker dan oorlog en dood. En laat ons mensen zijn die woningen bouwen voor uw stad van vrede. Breek het geweld in ons en breng ons thuis bij u, uit kracht van hem, de mensenzoon hier in ons midden. Bevestig uw kerk die in ballingschap is en maak haar één in liefde en geloof. Samen met uw dienaar Franciscus onze paus, met Johannes onze bisschop en met alle bisschoppen. Samen met heel uw volk, met Maria altijd maagd, de moeder van de Heer, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, vragen wij om uw barmhartigheid voor levenden en doden, erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Christus onze Heer. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn. Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest. Amen. Hier en nu en tot in eeuwigheid. Bidden we samen tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef genadig vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, altijd vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle angst en onrust. Terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van onze hoop, de komst van onze Verlosser, Jezus Christus. Want van u is het Koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, ge hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heren zij altijd met u. Wensen we elkaar de vrede van Christus. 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 Thank you.
Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Lichaam van Christus. Lichaam van Christus. Amen. Lichaam van Christus. Amen. Lichaam van Christus. Vrede en alle goed. Bloed van Christus.
Laten wij bidden. Heer, met één en hetzelfde brood uit de hemel hebt gij ons gevoed. Geef ons uw geest van liefde en maak ons daardoor één van hart. Door Christus onze Heer. Wij gaan van hier met de zegen van God in zijn naam. Die naam werd over ons uitgeroepen toen wij gedoopt werden. Mogen die naam ons kracht geven, onze vreugde zijn. De Heer zij met u. Zegene u de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Gaat nu allen heen in vrede. Als u de priester die vandaag voorging wilt spreken, dan kan dat tussen 12 en 1 uur op het volgende telefoonnummer 035 6713 113. U kunt de intenties opgeven bij het KRO-pastoraat. Het adres is postbus 200 1200 AE Hilversum, postbus 200 1200 AE Hilversum. Mailen kan natuurlijk ook. eucharistieviering@kro-ncrv.nl. U keek naar de rechtstreekse uitzending van de eucharistieviering en u zag ook het geloofsgesprek. En als u dat wilt terugkijken op deze zondag van de 13e januari, ga dan naar kro.nl/katholiek.
Daar staat alles, daar vindt u alles. Volgende week zijn we er weer, op 20 januari. En dan komen we uit Hengelo. De zondagochtend van de KRO op NPO 2 begint om 9:15. We zien elkaar volgende week weer.